waar is dit? La la. Heb ik nou iets la, gewonnen? la, la, la. Daar in het kleine café aan de Ja, dat is goed, haven. hoor. Gek, Eh, gek, gek. Gek. Gek, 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 Doe een gek, beetje gek, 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 hop, ja. gek, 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 Ik gek. heb gedroomd van Van de haar. prins, Ik een hoor een prins. prinses. En ik van een prins. We Dans, dansen. dans, Marieke, dans, Christel. Alaaf. Wat is dat, een liedje? Ja, daar ken ik toch helemaal geen Moet liedje er over een Alaaf. liedje voor Er zijn. is toch helemaal geen liedje van Alaaf? Alaaf, Alaaf, Alaaf. Geel. Rood, geel en groen is de kleur van... Oh, leven in de brouwerie. Rood, geel en groen. We zijn bruin tot de laatste rung. Limburgs, dat moet jij wel, kun jij wel. Onder de rivieren. Onder de rivieren onder. in het zuur. Onder de rivieren in het zuur van het land. Vol trots in hart. Is dat Lekker, klaar? ik ben zo verleefd. Van Beppie, hartstikke. De dag is toch zo lang. Groeten uit de feesttent. Beer, weet je daar? Ik ben helemaal uitgeschakeld al. Een beer. Een beer of is dat bier? Beer. Ik kan dat niet. Ja, een beer Bier. is bier, ja. Oh, bier. een liedje hoor. Ja, dat is Lamme Frans. maar. Het altijd lachen met een pilsje in je hand. La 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 la. En deze? Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Waar is dit? La la. Heb ik nou iets la, la, gewonnen? la,